Most of them will never accept you. Want de meeste van hun zullen je nooit accepteren. Just pressing. Je steeds onderdrukken. And Jesus was under tremendous pressure. En Jezus bevond zich onder een grote onderdrukking. So much pressure Zoveel that he bled drops of blood. dat hij zweette van bloed. And this is a medical phenomenon that can be established medical. It is something that can happen. En dit is medisch te verantwoorden, want dat kan daadwerkelijk gebeuren. Okay. But what did Jesus say? En wat zei Jezus? He could have said, you know what? I'm wiping the bloody sweat and I'm just going to leave this planet and to their fate and I'm going back to my Father. Hij kan zeggen, ik veeg mijn zweet af en ik ga terug naar mijn vader. He said, not my will, Hij zei, niet mijn wil, but thy will be done. maar dat zijn wil mag gedaan worden. And he had to pray that 3 times. En hij heeft dat 3 maal gebeden. So if you abide in him, Zoals jij in hem blijft, if you stay connected to him, als je met hem verbonden if blijft, you surrender your will to him constantly, als je alles overgeeft constant, whosoever abideth in him, sinneth not. want wie in hem is, zal niet zondigen. Verse 9. Vers 9. It's the same, it's just expressed in different words. Het is hetzelfde, alleen op een andere manier uitgedrukt. Whosoever is born of God doth not commit sin. Ieder die uit God geboren is, doet de zonde niet. Chapter 5, 1 John 5, verse 18. Johannes 5, vers 18. It's the same thing. Hetzelfde. We know that whosoever is born of God sinneth not. Wij weten dat ieder die uit God geboren is, niet zondigt. If God says something once, Als God x meerdere keren zegt, it's important. is het heel belangrijk. If he says it twice, Als hij het 2 keer zegt, it's very important. is het heel belangrijk. And if he says it 3 times, En als hij het 3 keer it's benoemt, extremely important and you Is- better listen. is het zeer belangrijk en dan moet je aandacht aan geven. 1 John 3, 5, 18. Yeah. All right, let's go to the Old Testament and look En at a we couple of things. gaan nu naar het Oude Testament om bepaalde dingen te zien. What is in Exodus 20? Wat staat er in Exodus 20? The 10 Commandments. De 10 geboden. What is in Deuteronomy 5? Wat staat in Deuteronomium 5? The 10 De Commandments. 10 geboden. Okay? They're in 2 different places. Ze staan op 2 verschillende plekken. And they're worded a little bit differently. En ze worden op een klein beetje verschillend uitgelegd. We'll probably talk about that a little more later in the week. Misschien zullen we later in de week daarover hebben. The Lord comes down on Mount Sinai. De Heer daalt neer op het berg. The earthquake, De aarde beeft. the thunder, Er is storm. the lightning, Er is licht. and the voice of God. En het stem van de Heer. And the people are terrified. En de mensen vrezen. And they back up. En ze trekken zich terug. And they tell Moses, En ze zeggen tegen Mozes, verse 19. in vers 19. And they said unto Moses, Speak thou with us, and we will hear, but let not God speak with us, lest we die. Zij zeggen tegen Mozes, spreek u met ons, dan zullen wij luisteren, maar laat God niet met ons spreken, anders sterven wij. Verse 20. In vers 20. And Moses said unto the people, Fear not, for God is come to prove you, and that his fear may be before your faces, that ye what? What does it say? That ye what? Sin not. Mozes zei tegen het volk, wees niet bevreesd, want God is gekomen om u op de proef te stellen en opdat de vrezen voor hem u voor ogen staat, opdat u niet zondigt. The law of God is like a hedge about us, De a wall of protection. wet van de Heere is net een muur die ons beschermt. To keep sin out. Om zonde buiten te houden. And there's two words for fear in this text, and they're different. En er zijn 2 woorden voor vrezen, maar ze zijn verschillend. The one word for fear De
is when you are afraid of your circumstances around you. Ja, de ene woord van vrees betekent als je bang bent om de situatie waar je je in bevindt. Now, in my youth, In mijn jeugd I was in the United States Navy, was ik in Amerika, United States. and I was in Vietnam, En ik was in Vietnam. and I was on a patrol boat on the river. En ik was op een boot op het rivier. Okay? And we were on patrol one night, and our duty was to guard a bridge. Ja, en het was avond, we waren een brug aan het bereiden, aan het varen. And then all of this artillery, mortar fire came in, and it was blowing up all around us. Ja, en er werden allemaal bommen gegooid en die explodeerden. And my knees En mijn knieën, started shaking together. begonnen te trillen. I was afraid. Ik was bang. And you can't control it. En dat kan je niet controleren. Okay? That's the fear number one. Dat is vrees nummer 1. Don't be afraid of God like that. Vrees voor de Heer niet op deze manier. What's the next fear? That his fear, Wat that is de means volgende vrees? the respect that's due him. Dat wij vrezen, dat betekent het respect dat hem toebehoort. That you acknowledge him for who he is and what he is and what he does. Dat je hem erkent voor wie hij is en wat hij doet. Next one. Psalm Volgende. 4:4. Psalm 4:4. Ja, Psalm 4:4. Psalm 4, verse 4. Stand in awe and what? Sin not. Commune with your own heart upon your bed and be still. Weet toch, de Heere heeft zich een gunstigeling afgezond. Psalm 9. Vers 5. Oh, maybe it's different in the Yeah. Dutch translation. Ja, wees ontzet, maar zondig niet. Spreek in uw hart wanneer u op uw slaapplaats ligt en wees stil. Ja, Okay. ja. It's always been God's purpose for his people not to be sinning. Het is altijd Gods doel geweest dat zijn volk niet zal zondigen. Psalm 119. Psalm 119, vers 11. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. 119, vers 11. Ik heb uw belofte in mijn hart opgeborgen, opdat ik tegen u niet zondigt. And Sebastian mentioned this text several times in Matthew 1:21. En broeder Sebastian heeft dit een aantal keren benoemd. And ye shall call his name Jesus, Matthäus 1:21. for he shall save his people. How? From their sins. Brothers and sisters, there's only one true gospel. And that's the one that saves you from your sins. Broeders en zusters, er is maar één evangelie en die is degene die jou zal redden van de zonde. Acts chapter 3, let's go back to Acts chapter 3. En we gaan terug naar Handelingen 3:26. 26, verse 26. Handelingen 3, vers 26. Unto you first, God having raised up his son Jesus, sent him to bless you. God die zijn kind Jezus heeft doen opstaan, heeft hem eerst naar u gezonden om u in te zegenen. You want a blessing? Wilt u gezegend How worden? many need a blessing? Hoeveel van ons heeft een I need a zegening blessing. nodig? Ik heb een zegening And you nodig, need a blessing. maar jullie ook. He sent him to bless us. How? Hij is eruit om ons te zegenen. Hoe? In turning every one of you from his iniquities. Dat hij ieder van u zal afbrengen van zijn slechte daden. Go to 1 Peter We gaan naar 1 Petrus, chapter 2. hoofdstuk 2, 21 and 22. vers 21 en 22. For even hereunto were ye called, Want hiertoe bent u geroepen,
Put your name in, take ye out and put your name in. Haal jij eruit en zet jouw naam daartussen. Okay, who wants to do that for me? Wie wil dat doen? Raise your hand. Je kan je hand. Anybody want to do that for me? Wie wil zijn naam daar zetten? Iemand mag zijn hand Okay, opsteken. here's a young man back here. He'll do it for me. Er is een jonge man hiervoor, die wil het wel doen. Okay. For even hereunto were What's your name? Josiah. Josiah called. Want hiertoe is Josiah, bent u geroepen. Because Christ also suffered for us, leaving us an example Omdat ook Christus voor ons geleden heeft. that ye, that is Josiah and John and everybody else in this room, should follow in his steps. Hij laat ons zo om voorbeeld na, opdat Josiah zijn voetsporen zou navolgen. What were the steps that we were to follow in? Wat zijn de voetsporen die we moeten volgen? Verse 22. Vers 22. Who what? Did no sin. Hij die geen zonde gedaan heeft. Neither was guile found in his mouth. En in wiens mond geen bedrog gevonden is. And if you were to preach these texts in a Sunday church, En als je dit zou spreken in zondagskerk. oh, you would create a big firestorm. Nou, je zou een hele grote vuurstorm creëren. Yeah, they might take up stones to stone you. Ze zullen waarschijnlijk stenen nemen om jou te bestenigen. But these are not the words of men. Maar dit zijn niet de woorden van men. Van, This is the word of whom? van wie zijn deze woorden? This is the word of God. Dit zijn de woorden van God. So, if they have an argument Dus als zij een argument hebben, or a disagreement, of ze zijn het niet mee eens, it's not with me, is het niet tegen mij, it's with the Lord. het is tegenover de Heer. Ephesians 3:17. We gaan naar Efeziërs 3:17. That Christ may dwell in your hearts by faith. Opdat Christus door het geloof in uw hart woont en u in de liefde geworteld gefundeerd bent. So this concept is a little hard for us to get our mind around. Dus dit concept kan wat moeilijker zijn om ons gedachten daarop te richten. Christ in me? Christus in mij. How does that work? Hoe werkt dat? But is that a possibility? Is that a reality? Is dat mogelijk? Is het realistisch? Is that biblical? Is dat bijbels? Yes. Ja, dat We is just het. read it. We hebben het zojuist gelezen. Colossians 1:27. Colossensen 1, Christ in 27. you, the hope of glory. Aan hen heeft God willen bekendmaken wat de rijkdom is van de heerlijkheid van dit geheimenis. Christ in you, the hope of glory. And then in Christus in ons. Sorry, go ahead. Ja. De hoop van verheerlijking. And in Colossians 3:3. En in Colossensen 3:3. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Want u bent gestorven en uw leven is met Christus verborgen in God. The purpose of the gospel, brothers and sisters, Het doel van het evangelie, broeders en zusters, is not just reconciliation and forgiveness, is niet alleen maar verzoening en vergevening, but a complete restoration of the image of God in man. maar een complete verzoening van de mensheid in God. The restoration of the original mind De verzoening van het herstel van een geestelijkheid, the mind of obedience. een geestelijke gehoorzaamheid. That clock is not working, De tijd werkt niet. but this clock is working. And I'm running out of time, and I'm only on page 2. En de tijd is bijna om en ik ben net op bladzijde 2 van mijn aantekeningen. This is from the Desire of Ages, page 172. Dit is van Desire of Ages. Wens der Eeuwen. Okay? The Christian life is not a modification or improvement of the old.
but a transformation of nature. There is death, a death to sin and to self and sin, and a new life altogether. Sorry. Naomi, kan je even helpen? Ja, het gaat even samengevat. Het is niet zomaar iets waar een kleine verandering of kleinigheidje optreedt, maar het is een volledige verandering. Ja, het gaat om een volledige verandering, dus niet iets kleins. Okay, this is the same thing that we're told in 2 Corinthians 5:17. Het is hetzelfde wat ons wordt verteld in 2 Korinthe 6, 5:17. 2 Fi- Corinthians 5:17. 2 Korinthe 5:17. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Daarom als iemand in Christus is, is hij een nieuwe schepping. Het oude is voorbij gegaan. Zie, alles is nieuw geworden. Okay, sisters, Oké, broeders? this says, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Does that exclude women? Dus hier staat, hij is een nieuwe schepping. Heeft het ook over vrouwen? Is het alleen maar vrouwen? If you read this text, would you feel, oh no, I can't be saved because I'm a woman? It says man. Oh, als je deze tekst zou lezen, zou je dan denken, oh nee, ik kan niet gered worden, want het gaat alleen maar over een Any man en ik women ben here, een would you vrouw. have a problem with that? Zou wij vrouwen, zullen we daar problemen mee hebben? No, we understand that. Nee, wij verstaan dat. Okay. We have a problem today. We hebben een probleem vandaag. It's called gender inclusive language. Dat betekent gender. Gender inclusive language. How do you translate that into Dutch? Gender inclusive. Gender inclusief taal. Okay. Gender inclusive. We have to change the wording in the Bible and in the spirit of prophecy. We moeten de woorden in de Bijbel en in het geest der profetie soms veranderen. So people don't feel left out. Zodat mensen zich niet uitgezonderd voelen, buitengesloten So voelen. they would change it, therefore, if any person Dus je zou dan kunnen zeggen als een persoon be in Christ, he is a new creature. in Christus is een nieuwe schepping. Okay, that's true. Oké, dat is waar. Okay. But it's not what the Bible says. Maar dat is niet wat de Bijbel ons zegt. And none of you ladies would feel left out because it says man. Maar vrouwen zullen zich niet buitengesloten voelen omdat er daar So- staat man. This gender inclusive language is not necessary. Dus deze gender-inclusieve taal is niet nodig. Okay, we're moving on. Oké, we gaan verder. Okay. Let me see. I got to move on too. What is the means of the Christian victory in our life? Wat is het doel van het overwinning van christelijkheid? I've already spoken about it, Ik heb er al eerder over gesproken. but this is from Steps to Christ, page 47. Maar dit is van het boek Schreden naar Christus. Everything depends on the right action of the will. Alles hangt af van de juiste werking van de wil. Okay. How many things? Hoeveel dingen? How much is left out? Hoeveel wordt buiten gehouden? Anything left out? Wordt er iets buiten gehouden? Everything means what? Alles betekent wat? Everything. Alles. Okay. We don't need a dictionary We hebben geen woordenboek nodig. when somebody says no. Wanneer iemand nee zegt. Oh, wait a minute, I have to look this up. Of does wacht this even, ik moet mean? het opzoeken wat dit betekent. Or when somebody says yes. Of wanneer iemand ja zegt. Okay. Don't get your dictionary out because you already know what it means. Je hoeft daarvoor niet je woordenboek te pakken, want je weet al wat het betekent. Language is very specific. Taal is heel specifiek. Everything in English means everything, nothing is left out. Alles in Engels betekent alles en niks wordt buiten And gehouden. it probably means the same in Dutch, and it probably means the same in German, and the same in Arabic, and every other language. En dat zal waarschijnlijk in Nederlands, in andere talen hetzelfde zijn. The power of choice God has given to men. De kracht die God heeft gegeven om te kiezen,
It is theirs to exercise. is daar om te beoefenen. So you remember Joshua said, Dus je kan je herinneren dat Joshua heeft gezegd. do what? Wat zei hij? Choose you this day whom you will serve. Kies vandaag deze dag wie je wilt dienen. But as for me and my house, Maar ik en mijn huis we will serve the Lord. zullen de Heer dienen. God will not force you to be saved. De Heer zal je niet dwingen om gered te worden. You want to go to heaven? You want to be saved? Wil je de hemel in, wil je gered worden? It's your choice. Het is jouw keuze. If you make the right choice, Als je de juiste keuze maakt, you'll get the right outcome. zal je de juiste uitkomst hebben. You make the wrong choice, Neem je de verkeerde keuze, weeping and gnashing of teeth. dan zal je moeilijkheden hebben. And Luke 9:23. We gaan naar Lucas 9:23. If any man will come after me, Ja, lees Luke maar. 9:23. If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Als iemand achter mij wil komen, moet hij zichzelf verloochenen, zijn kruis dagelijks opnemen en mij volgen. How often do you have to take up your cross? Hoe vaak moet je je kruis opnemen? Once a week? 1 keer in de week? Once a month? 1 keer per maand? Every day, every Elke second dag. of every day, every minute of every day, Elke every seconde, hour of elke every minuut. day. Elke uur van elke Because dag. temptations come at all of those periods of time. Want verleidingen komen in elke moment van die dag. Well, many people say, oh, forget it, it's no use. Velen zullen zeggen, laat dat, het heeft geen nut. My life's just one constant exercise in sinning. Mijn leven is alleen maar van constant zondigen. You know who's talking to you? Weet je wie tot jou spreekt? The devil. De vijand, Satan. He is the father of lies. Hij is de vader van leugens. And his lie to you and to me is that you cannot overcome. En hij liegt tegen jou en tegen mij en hij zegt juist, je kunt niet overwinnen. How many of you have an easy chair in your home? Easy share? You know what I'm talking about? Oh, wie van ons heeft een luie stoel in huis? Yeah. I have one in my house. Ik heb er een in mijn huis. Oh, it's comfortable. Oh, het is comfortabel. You sit down, Je zit heerlijk, it's je like on a ontspan. cloud. And you could lean it back. En je kan And achteroverleunen. you can put the footrest up. En je kan de voet omhoog, de And voeten. it even swivels. En het zweeft. Oh, I like it. Me gusta. Oh, ik vind het heerlijk. And I fall asleep in it. En ik val zelf daarin in slaap. All right? Our high calling, page 76. Onze roeping, high calling. Satan has an easy chair too. Did you know that? Satan heeft ook een luie stoel, wist je dat? Do not settle down in Satan's easy chair. En, It's here. oh ja. Do not settle down in Satan's easy chair En neem geen plaats in de luie stoel van Satan. and say, it is no use. En zeg dat niet, het heeft geen zin. You cannot cease to sin. Je kunt niet ophouden met And zondigen. that there's no power in you to overcome. En er is geen macht om te overkomen, om te overwinnen. Don't buy his lie. Neem zijn leugens niet aan. There is no power in you, Er is geen kracht in jou, but there is power in Christ. maar er is kracht in Jezus. And when you're connected, En maar wanneer je geconnecteerd bent when you take up your cross every day, en wanneer je je kruis dagelijks neemt, when you deny yourself, wanneer je jezelf verloogt, when you stay connected to the vine, wanneer je verbonden blijft, when you walk in the Spirit, wanneer je wandelt in het geest, God's power is working through you. dan zal de kracht van de Heer in jou werken. And you can be an overcomer. En je kan een overwinnaar zijn. I want that experience. How about you? Die ervaring wil ik. En jij? This is from, I keep looking at this clock. I need to look at this one.
Abundant grace has been provided that the believing soul may be kept free from sin. Overvloedige genade is verschaft, opdat de gelovige ziel vrij van zonde Okay? is. So here grace is referred to as being abundant. En hier wordt genade gezien als overvloedig. Okay? Abundant. That means there's more than enough. En dat wil zeggen dat er meer is dan genoeg. There's enough grace. En er is genoeg genade. God doesn't do it this way. John? Oh, I put too much in. God doet het niet op deze manier. No, there's abundant. En er is Now, overvloedig. if this cup was empty, Als deze, I could just keep pouring it in. als deze mok leeg was, zou ik blijven vullen. Okay? Abundant grace, brothers and sisters. Overvloedige genade. More broeders en than zussen. enough. Meer dan genoeg. God is not limited. God limiteert het niet. The work of overcoming Het werk van overwinning is to be the study of every soul who enters the kingdom of God. moet de studie zijn van elke ziel die het koninkrijk van God binnengaat. It's referred to in the spirit of prophecy as the science of salvation. De geest van profetie illustreert het als de wetenschap van verlossing. Now in Revelation, In Openbaring 7 times wordt 7 maal, the Bible says, zegt de Bijbel, to him that overcometh. voor hem die overwint. It's not an option, Het is geen optie, it's a divine imperative. het is een bevel, een A divine imperative. een geestelijk, ja, een bevel. Okay? It's not optional. Ja, het is niet optioneel. We have to be overcomers. We moeten overwinnaars zijn, overkomers, overwinners. Ja. Revelation 3, Openbaring 3, verse 21. vers 21. I'm going to close with this. En hiermee zal ik sluiten. And I didn't get halfway through these notes, Ja. Ik heb geen tijd gehad om alles door te nemen, but that's okay. maar dat maakt niet uit. Openbaring 3, vers 21. The Holy Spirit is in charge here. De Heilige Geest heeft de leiding hier. 3:21. 3:21. This is the last overcoming. Dit is de laatste Oh, overwinning. there might be one more after this. I'm not sure. Er zal waarschijnlijk meer zijn na deze. To him that overcometh, will I grant to sit with me in my throne. Wie overwint zal ik geven met mij te zitten op mijn troon. Now think about this, brothers and sisters. Als we hierover nadenken, broeders en zusters. We're talking about not the throne that the king and the queen of the Netherlands sit on. We hebben het niet over de troon waar de koning van Nederland op zit. We're talking about the throne of the monarch and creator of the universe. Maar we hebben het over de troon van de maker en schepper van de wereld. And you can sit on that throne. En je kunt daar gaan zitten. Does that register in your mind? Gaat dat door jouw gedachten? Okay. We don't realize the high calling. We realiseren ons niet de hoge roeping die we hebben. To him that overcometh will I grant to sit with me in my throne, even as I also overcame and am set down with my Father in his throne. Zoals ik ook overwonnen heb en met mijn vader op zijn troon gezet heb. Okay, question. Oké, een vraag. Was Jesus an overcomer? Was Jezus een overwinnaar? Okay, second question. Een volgende vraag. Did Jesus ever sin? Heeft Jezus ooit gezondigd? No. Therefore, was Jesus overcoming, Daarvoor heeft Jezus overwonnen. getting sin out of his life? Door zonde uit zijn leven te halen. Was that his overcoming? Was dat zijn overwinning? What was it? Wat was het?
It was keeping it out. Het was het buiten houden. Okay? If you don't remember anything else about today's talk, remember that. Als je je van vandaag niks kan anders herinneren, herinner dan dit. Overcoming is not getting it out. Overwinnen betekent niet het uithalen. Sanctification is not cleansing. Heiliging heeft het niet over jezelf reinigen. The cleansing takes place in justification by faith. Het reiniging vindt plaats in heiliging door geloof. Okay? Overcoming is not getting sin out. Overcoming is dealing with temptation, taking the way of escape, surrendering your will to Jesus, and not falling into the temptation and keeping it out of your experience. Overwinnen is niet zonde buiten houden, niet strijden binnen, maar het buiten houden, je overgeven aan God. En op die manier kan er overwinning And I zijn. can tell you, the rest of the Christian world has no concept of this. En ik kan je vertellen dat de rest van de christelijke gemeenschappen begrijpen dit niet. Even though it's plain in the Bible. Ook al staat het duidelijk beschreven in de Bijbel. Another text that goes with this Een ander tekst die hier samen mee gaat, is John 17, is Johannes 17. verse 19. Johannes 17, vers 19. So Jesus had an overcoming experience. We're to have an overcoming experience. And our overcoming experience is to be just like his overcoming experience. When he was tempted, he surrendered his will to his Father and kept the sin out of his life. He Ja. never ever sinned once. Dus Jezus is een voorbeeld voor ons. Hoe hij heeft overwonnen door de zonde buiten te houden en zich te herenigen met zijn Vader. Zo moeten wij dat ook doen. John 17:19. Johannes 17, 19. And for their sakes I sanctify myself, that they also might be sanctified through the truth. En ik heilig mijzelf voor hen, opdat ook zij geheiligd zijn in de waarheid. Question. Nog een vraag. Did Jesus have a sanctification experience? Heeft God een heiliging ervaringen gehad? Yes. Ja. Did Jesus ever sin? Heeft Jezus ooit gezondigd? Was his sanctification experience getting sin out of his life? Was de heiliging de zonde uit het leven te halen? What was it? Wat was het? Keeping it out. Hij hield het buiten. Sanctification and overcoming are exactly the same thing. Heiliging en overwinning is hetzelfde. If you are sanctified, you are an overcomer. Als je geheiligd bent, dan ben je een overwinnaar. Sanctification is holiness to the Lord. Heiliging houdt ons bij de Heer. God will have a victorious people at the end of time. God zou een zegevierende volk hebben aan het einde van de tijd. But sanctified lips Maar geheilige lippen will never utter the words, I am sinless, I am holy. zullen nooit zeggen, ik ben zondloos, ik ben heilig. Now, were there any righteous people in the Bible who were holy? Maar waren ooit in de Bijbel mensen die heilig waren? Now, of course, all have sinned and fallen short of the glory of God. Maar natuurlijk, alle hebben gezondigd en hebben tekortgeschoten in de heerlijkheid van de Heer. Okay, but if you are converted, Maar als je tot bekeer komt, all tot of inkeer that komt, past is taken care of. All of the past is taken care of. alles wat in het verleden is gebeurd, wordt voor gezorgd. And Jesus says, go and sin no more. En Jezus zegt, ga en zondig niet meer. Okay? Who are some righteous people in the Bible? Wie zijn rechtvaardige mensen in Who de is the Bijbel? first one mentioned? Wie is de eerste die we kunnen benoemen? Noah. Noach, Henoch. Well, Enoch first. Noach, And Enoch. ja, Noach en Henoch. Who else came? We'll get there. Ja. Before him. Johannes de Doper zullen daar komen voor hem. Job. Job, Okay, God told us he was righteous. want God zei dat Oké. hij rechtvaardig was. And Job said, in I think 9:20, though I were righteous, yet I would not know it. En Job zegt, omdat u rechtvaardig bent,
anders zal ik het niet weten. Okay? If God calls you righteous, okay, that's okay for God to do that because He knows. Als God jou rechtvaardig doet, dat is oké, want Hij weet het. But you never say it about yourself. Maar je mag het niet over jezelf zeggen. Okay? And then there was Zechariah and his wife Elizabeth. En daarna was Zacharias en zijn vrouw Elisabeth. There was also the prophetess that came into the temple. What was her name? En de profetesse die in de When tempel Jesus kwam. was brought in to be dedicated. Toen Jezus gebracht wordt om opgedragen te worden. What was her name? Wat was haar naam? Was it Anna? Okay. And Elizabeth and Zechariah. Elisabeth en Zacharias. So sanctification, overcoming, righteousness is biblical. Dus overkomen van zonde en heiliging is bijbels. God is preparing a people God is een volk aan het voorbereiden. as vessels fit for the latter rain, and it's coming. The latter rain is coming. De late regen komt. Okay? I want to be an empty vessel fit for the rain when it comes. How about Ik you? wil een schone persoon zijn wanneer de late regen komt. Okay. Well, I'm 5 minutes over. Ik heb nog 5 minuten. The black Oh, pe- ik ben 5 the, minuten the, voor the black over. brothers and sisters would say, "Preach on, brother, preach on." De donkere mensen zouden zeggen, blijf doorpreken, broeder. I can have some more minutes. Okay. All right. A few more thoughts. Nog een paar dingen zal ik delen. See, in this world we have a fallen nature. In deze wereld hebben we een gevallen natie. And the process by which we are transformed and converted and become new En het proces dat wij getransformeerd zijn en nieuw kunnen worden, is a death to the carnal nature. is een dood aan de menselijkheid. Because the sinful carnal nature cannot cease from sinning. Want de zondige menselijkheid kan de zonde niet zien. So it has to be taken care of. Kan het niet overwinnen. All right. So the way it's taken care of, let's look at Romans 12:2. We gaan naar Romeinen 12:2. And be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. En word niet aan deze wereld gelijkvormig, maar word veranderd door de vernieuwing van uw gezindheid. That ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Om te kunnen onderscheiden wat de goede, welbehagelijk en volmaakte wil van God is. All right, this word in the Greek, transformed, Deze woord in het Grieks, transformatie. when I tell you what it is, you will recognize it immediately. Als ik je vertel wat het is, zal je het direct herkennen. Metamorpho. Metamorfose. Do you understand that? Begrijp je How dat? many understand this word? Hoeveel van jullie You don't begrijpen deze even woord? speak or read Greek and you know this word. Jullie spreken niet eens Grieks, maar jullie kennen deze woord. And how do we apply it? En hoe kunnen we deze woord plaatsen? In English, it's metamorphosis. In het Engels is een metamorfose. And what is that process? En wat is dat proces? It's how butterflies come about, right? Het is hoe vlinders komen. So over here, it's some kind of a blob. Hier zien we een kleine I worm. don't know what you call it. It's a worm or something. Een pomp. Ja. Een pop. Oh ja, een pop. Okay. And then it goes through this metamorphosis, this transformation. En dan wordt het getransformeerd. And it was this, Het was eerst dat. and then it's metamorphosed or transformed, and it becomes this. Ja, en dan gaat het in transformatie en dan wordt het een vlinder. This is not that. En dit is niet dat. It's completely different. Het zijn twee verschillende dingen. And that's what the apostle is talking about here. En daar heeft de apostel het over. The carnal pupil, or whatever it's called, has got to go away.
And it's got to be transformed, metamorphed into the spiritual. Het Something- vleeselijke moet weg, moet veranderd worden. Something beautiful. Because, brothers and sisters, we're to be partakers of the divine nature. We moeten samen zijn met de goddelijkheid. 2 Peter 1:4. 2 Petrus, 2 Peter, 2 Peter 1:4. 2 Petrus 1:4. We're to be partakers of the divine nature, We moeten deelnemen aan de goddelijkheid. not the carnal nature, Niet de vleeselijkheid. not the satanic nature, Niet de satanische the divine natuur. nature. Maar de goddelijkheid. Okay? And the divine nature En de goddelijkheid and the carnal nature en de vleeselijkheid cannot coexist. kunnen niet samen zijn. It's either one or it's the other. Het is de een of de ander. They're not mixed. Ze zijn niet samengevoegd. Go to Galatians 2:17. We gaan naar Colossians. That's not in there. Oké, Galaten. Two. Nee, sorry. Colossians. Colossians. Ja. Oh, Galaten toch wel, ja. 2:17. 2:27. Oh, 2:17. But if while we seek to be justified by Christ, we ourselves also are found sinners, is therefore Christ the minister of sin? It's a rhetorical question. What is the answer? Maar als wij die in Christus verlangen gerechtvaardigd te worden, What is the answer? Wat Is is het? Christ the minister of sin? is Jezus de rechtvaardig, The Apostle Paul says, God forbid. Christ, brothers and sisters, does not minister sin in the life of the believer. Oké, Christus is niet degene die zonde in ons plaatst. He only ministers righteousness. Hij bedient alleen maar rechtvaardiging. Because the divine nature Want de goddelijkheid and the carnal nature en de vleeselijkheid cannot coexist at the same time. kunnen niet samengevoegd gaan. It's either one or the other. Het is de een of de ander. Is that clear? Is dat duidelijk? There needs to be a transformation. Er moet een transformatie plaatsvinden. Verandering plaatsvinden. Well, I'm going to close with this thought here. Ik zal sluiten met deze. Turn with me. You probably haven't been in this book for a long time. We zijn waarschijnlijk een lange tijd niet in dit boek gegaan. Song of Solomon. Hooglieden. Hooglied. The Song of Solomon, right before the book of Isaiah. Ja. Chapter 6 Hoofdstuk 6 and verse 10. en vers 10. Are you there? Zijn we daar? Solomon chapter 6 verse 10. Who is she? Wie is zij? We talked about, Brother Sebastian talked about this. The she in this text refers to what? De broeder Sebastian heeft hierover gehad. Dus zij staat voor. She is feminine and it refers to what? Zij is vrouwelijk en het staat voor A woman. een vrouw. Okay. And it can refer to either a righteous one or a fallen one, right? Het kan staan voor een rechtvaardige of een ongehoorzame. Een dwaze. Mary was, the mother of Jesus was righteous, right? Maria, de moeder van Jezus, was rechtvaardig. Jezebel was not righteous, right? Jezebel was niet Okay. rechtvaardig. You understand? She. Dat kunnen we begrijpen. It can go either way. Het kan beide kanten Depending gaan. on the context. Het heeft te maken met het context. Who is she, this is the church, that looked forth as the morning? Wie is zij? Dit hebben we over de kerk die verschijnt als dageraad. Fair as the moon, Mooi als de volle maan. clear as the sun, Zuiver als de gloeiende zon. and terrible as an army with banners. En schrikwekkend als zij die vaandels opheffen. In this text In deze tekst is the whole history of the Christian church. is het hele geschiedenis van de kerk. The morning. How De, does the morning come? de morgen. Hoe komt de morgen?
Gradually, right? Langzaam omhoog. Okay. The light starts getting more and more, but it's very slow, gradually. Ja, het wordt lichter en lichter, maar het komt langzaam. This represents the patriarchal age. Het staat voor de patricionale tijdperk. From the light given in the Garden of Eden, Van het licht die het gaf in de tijden van Eden, through the patriarchs. tot de Increasing, patricionale slowly increasing. More and more light. patriarchen. Till we get to the noon. Totdat we bij de maan gaan. And this represents the Jewish church, En dit Israel. staat voor de Joodse kerk, Israël. A perfect reflection Een as perf- revealed in the sanctuary Een service. perfecte weerspiegeling die laat zien de tijdsperk van de kerk. Die het zien in het heiligdom. All right. During the time of Solomon, In de tijd van Salomon the Jewish nation reached the epitome of its greatness. heeft de Joodse gemeenschap de piramide bereikt. Een hoogtepunt. Okay. The world was beating a path to their door. De wereld was hun Say it again. The world was beating a path to their door. Everybody was coming. iedereen kwam samen. Okay. Who came from the queen of Wie kwam? Sheba. De koningin van Sheba. She had heard these rumors. Ze hoorde die rumoeren Well, I'm going to go check it out. en ze zei, ik wil dat wel zien. So she comes with her retinue and her camels and everything. Dus ze kwam met haar kamelen en met alles. And she gets there En ze kwam daar and she goes, wow. en ze bleef, wauw. The half of it has not been told me. Ze zegt van, niet eens de helft is mij verteld. At this time, Op dit moment Israel was the epitome of civilization in this world. was Israël op zijn hoogtepunt van de wereld. And everything you can imagine, En alles wat je kon inbeelden, agriculture, landbouw, economics, economie, medicine, medicijn, the arts, art, architecture, architectuur, manufacturing, manifestatie. Oh, fabrieken. yeah. Oké, het maken van dingen. The temple was the most magnificent structure this world has ever seen. En de bouw van de tempel was iets wat de wereld nooit eerder heeft gezien. Dat was zo glorieus. Nothing has exceeded it. Nooit eerder hebben ze dat gezien. Its artwork was so exquisite and beautiful. Het werk was zo precies en zo prachtig. I mean, if you saw it today, you would just, whoa. Ik denk dat als je het vandaag gaat zien, zal je ook denken van wauw. Now, I've traveled all over this world. I've been to Asia and to South America and to Africa and to Europe. Ik heb verschillende plekken in deze wereld bezocht. And I've seen a lot of really nice cities. En ik heb vele mooie steden gezien. But they look like derelicts compared to the temple. Maar ze waren niks vergeleken de tempel, de heiligdom, de synagoge. And if God's people had been faithful, that temple would never have been destroyed. It'd still be on this earth today. En als Gods volk trouw was gebleven, zal die tempel niet vernieuwd worden. Because Israel was to be the center of worldwide evangelism. Want Israël was de zonnenaar van de wereldwijde natie. All right? Carrying on. And clear as the sun. En gloeiend als de zon. This represents the apostolic church. En dit staat voor de apostolische kerk. Right? The apostolic church. Ja. And then the last one, terrible as an army with banners. En de laatste schrikwekkend als zij die vaandels opheffen. This represents the remnant church. En dit staat voor de verkorrende kerk. If you look at Joel Als je kijkt naar Joël, 2, 1 to 11. Joel 2. Joël 2, 12, 1 to 11. It talks about this army. hier spreekt hij erover. This is the 144,000.
Dit zijn de 144.000. that are going to go out Die zullen uitgaan under the power of the latter rain. in de kracht met de laatste regen die op hun valt. And the light is going to go to every corner of this world. En het licht zal naar elke hoek van deze wereld gaan. I don't care how dark it is, how deep it is, how high it is, how cold it is, how hot it is. It's going to go everywhere. Het maakt niet uit hoe hoog, hoe koud, hoe diep. Het zal overal bereikt worden. And it's the call of Revelation 18. Dat is de roeping van Openbaring 18. God's people preaching the three angels' message, the true gospel that saves you from your sins. Het Gods volk die de 3 engelen boodschap verkondigt, die ons redt van de eerste tijd. Babylon is fallen. Babylonië is aan het vallen. Come out of her, my people. Kom eruit, mijn volk. And don't receive the mark of the beast. En ontvang het merkteken niet. And it comes full circle. Here En- are they that keep the commandments of God and En the faith of Jesus. En hier zijn zij die de geboden van God aanhouden en het geloof in hem. This is a reality. Dit is een realiteit. It is a possibility. Het is een mogelijkheid. It can be our experience. Het kan ons ervaring Every zijn. day, Elke dag. one day at a time. Één dag per dag. I want to leave you with this statement. Ik wil je laten met deze standpunt. He who has not sufficient faith in Christ. He who has not sufficient faith in Christ Hij die niet voldoende geloof heeft in Christus, to believe that he can keep him from sinning om te geloven dat hij hem van de zonde kan behouden, has not the faith heeft niet het geloof that will give him an entrance into the kingdom of God. dat hem een toegang zal geven in het koninkrijk van God, So, binnen te treden. if you don't believe it can be done, Dus als je niet gelooft dat dat gedaan kan worden, it's going to become a self-fulfilling reality in your experience, het zal maar een eigen ervaring zijn voor jezelf. and you will be lost. En je zal verloren gaan. I prefer to believe the word of God, Ik kies ervoor om Gods woord te geloven, that sin shall not have dominion over me. dat zonde geen overwinning over mij heeft. How about you? En jullie? May God give us this faith and this experience. Mogen de Heer ons deze geloof en ervaring geven, That is my prayer in Jesus' name. is mijn gebed in Jezus Christus. Amen. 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 Let us pray. Laten we bidden. Our Father in heaven, Onze Vader in de hemel, we have read your promises, we hebben uw belofte gelezen. the exceeding greatness of your power to us, We hebben gezien uw grote kracht voor ons, that we can be overcomers, dat wij overwinnaars kunnen zijn. and we can give our will to you, En wij kunnen ons wil aan u geven, that we can be partakers of the divine nature. dat wij deel kunnen nemen aan de goddelijkheid, heerlijkheid. Oh Lord, thank you for being patient with us. O Heer, dank u dat u geduldig met ons bent. Encourage our hearts in the faith, En bekracht ons hart in het geloof. and we pray earnestly for your victory, En we bidden voor overwinning, your righteousness, voor uw rechtvaardigheid your power, en uw kracht your love, en uw liefde. and self-denial. En ons zelfverlooching. Bless us to this end, we pray. Zegen ons, dit bidden wij. And we thank you. We danken u In Jesus' name. in Jezus' naam. Amen. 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 You did well. Thank you. Yeah, you did. The first time I worked with another person who had never translated before, it was a disaster. Oh, really? Yes. But he became